Justerjoen kwam de F-16 waarom uit Noorwegen. Bij onkomst die blikken dat er een hagedis in het vliegtuig mee kwam wierp. Hoe dat barracoe is net duidelijk. Wel wie het bisje onder kwollen. Het is toen naar de vogelopvang van Marsum gebracht. Daar is het in de Couveuse-lijn. Mensen van de vliegbasis hebben de dierenambulance gebeld. En die zijn dus wezen halen en die hebben hem hierheen gebracht. Ja. Dat is wel opmerkelijk, toch? Ja, het is hartstikke mooi. Zo vaak heb je niet een hagedis in je handen. Maar het bisje is nou alweer poter. Ik zou hier een natte doek in doen. In de couveuse, die had ik op 25 graden staan. Ik zou hier een natte vochtige doek in doen, dat hij drinken kon. En dat doe je dan via dit bakje open. En daar sprong hij uit. Daar klom hij uit. Rechts is de verwarming. En ik vermoed dat hij daar ergens in een lekker holletje gevonden heeft. Het zal nog wel even dworjen dus, voordat het duidelijk is om hokker hagedis het precies gaat.